Vrijdagochtend werd met de scholenoptocht de vastelavondstrein in gang gezet. Schoenen de stro, te langzaam weer vol, dat is het begin. Begon dan iedere keer de wolken weer in, zolang als het kan, dan zien we 3 dagen lang. Ondersteboven de weer van, voor de wereld op zien kop zal stond en voor de zon 3 dagen niet onder kan gaan. Door voor de wereld op zien kop zal stond, door zullen wegen altijd in blijven gewoon. De kracht van de joets, dat blijft toch bestaan. 3 dagen op de kop, geloof ik niet. Wat gaat er allemaal gebeuren vandaag? Ja, nou hebben we de optocht en dadelijk gaan we in school feesten en hossen en ja. Ja? En wie heb je allemaal bij je op de mooie wagen? Vertel eens. De prinses en de adjudanten. Ja, en hebben die ook een naam? Ja, Alice en Dante en Julia. Wat gaat er allemaal gebeuren vandaag? We gaan optocht lopen en vanavond ook nog de lichtjesoptocht. Ja. En het wordt echt super gezellig. En wat ga jij nog doen allemaal vandaag? Ja, de kinderen aan het feest brengen. Mama, samen met de prins. Ja. En gaan jullie de hele dag op stap? Ja, bijna wel. Ja? Hebben jullie ook een leus? Ja, die staat hier. Wij zitten er al allemaal bij. Goed zo. Ja. Met Prins Ties en prinses Alice gaan wij met zeker... Ja, Jezus. Stop! Met Prins Ties en prinses Alice gaan wij binnen zeker de carnaval winnen. Ja. En ons bestandsverdiend versnelling nummer 11. Nog even en het gaat voor ons vanzelf. Als je vraagt die balans, de deur is vreemd gedanst. Ons liedje staat in bloei, dan probeer er nog eens foei, foei, foei. Stop en er, stop en er. Ik was nog eens oma, maar dat was een super vet. Schrebbelden we samen, wat een weerbrecht. Oma legt ons meubelbord in de roze taal. En een mooie taaltje was.
Na de optocht barstte het feest onder andere in de Kruiswis pas echt los. Ja, het gaat wel goed vandaag. We gaan er gewoon een goed feest van maken. En dat lukt wel, denk ik. Wat gaat er allemaal gebeuren vandaag? We hebben net de optocht gelopen en we gaan ook nog en Paul. Dat gebeurt dadelijk. Dan gaan we met z'n allen een feestje vieren. En je prinses, wie is dat? Jinte, hier naast me. Vertel eens, wat vind jij ervan? Superleuk. Ja, wat vind je leuk? Dat ik prinses ben geworden van de Kruiswis. En wat ga je vandaag nog meer doen allemaal? We hebben net de schooloptocht gelopen en nu het grote feest. Pak de vibe met de huid door de hele vibe. De vastelovensvibe, het is voor iedereen. Geen filterdemologie, het begint met lol en vult als wat van kriebel. Eerst stil, maar eindigt met geriebel. De hele tent vult de vastelovensvibe. Nee, het trend is de vastelovensvibe. De dagen gingen vallen, de lazen uit de kast. De dagen weer korter en ik was echt verrast. Want ik had het benauwd, Milo met je pien. Ze heeft vastelovensvibe wel kunnen zien. Naast de jeugdige prinsen en prinsessen werd ook de jubileumprins van de Pielhaan gespot. Nou, het is een hele mooie tijd tot nu toe. Er zijn heel veel mooie activiteiten geweest. We hebben zojuist onze scholenoptocht gehad. Die was geweldig eigenlijk met al onze scholen. Als ik dan heel even nog naar voren kan kijken, want dat is eigenlijk het belangrijkste. Vanavond onze lichtjesoptocht hier in de wijk. Dus daar hebben we heel veel zin in. En we hopen natuurlijk dat het mooi weer is en dat al die kinderen vanavond gaan komen om 7 uur. Dan hebben we dadelijk nog op zondag het krumelbal. En op dinsdag met vastelovend hebben we nog ons kukenbal met de scholenbattle. Dus er staan nog wel wat leuke dingen. Maar ook onze optocht waar we dit jaar voor het eerst aan mee gaan doen. De prinseninstallatie dadelijk op zaterdag. Dus ja, er komen nog gewoon geweldig veel gave dingen aan. Ik heb er echt super veel zin in.